Oké, mensen van een gamekanaal. Hallo. Hallo. Nou, we gaan weer verder met de GTA San Andreas hier op de Vaco Games SA NP server. Staat ook in de beschrijving. Waarom hebben we dat nog niet eens gepromoot? Ja, weet ik eigenlijk niet. Zouden we vergeten, denk ik. Maar ik vlieg nu ergens naartoe. Waar dan? Naar een grote jump. Oh. Waar is die grote jump, Ronald? Dat ga ik niet vertellen. Ja, dat is flauw. Dan moet ik je opkomen zoeken. Ja, klopt. Oké, dat is goed. Gaan we doen. Oh, maar dan moet ik niet tegen met een vliegtuig tegen een stroomlantaarnpaal aanvliegen. Okay. Au. Volgens mij ben ik er bijna. Wat is hier, jongen? Ik ga laag op de grond. Zie me laag op de grond gaan. Zie me laag op de grond gaan. Maar waar zit je in godesnaam? Tussen de bergen. Tussen de bergen. En ik ben er voor. Ja, ik ben er. Oké, okay, dan kom ik nou naar je toe. Voor mij is het hier. Het is toch niet bij Cock Rock, hè, of wel? Wat is dat? Weet je dat niet? Cock Rock? Nee. Wat van gehoord? Dus dat is the world's biggest cock heet het daar. En dat is geen geintje. Ik zal het nu zo wel even laten zien. Oké, ik ben er. Oké. Nou, goed bezig. Kom ik nou naar je toe? Oké, nice. Pak even een motor. Nou, ik ben er vlakbij. Denk ik. Oké. Oh ja, ik zie jou aankomen. Ik zet er gewoon van afspringen. Kom je zeker aan met de parachute? Hey, uiteraard. Ken je deze al? Ik kende hem wel, maar dit is inderdaad de grootste sprong die er zo'n beetje is, ja. Dit is de grootste sprong. Het moet er wel op lijken, ja. Oké. Ga je hier één keer kunnen redden? Ja, zullen we deze gewoon één keer laten zien en dan met de motor naar de kokblok of zo? De kokrock. Kokrock. Kokblok. What the fuck? Dat is goed, gaan we doen. Kokblok rock. Oké. Waar ben jij in godesnaam? Oh, daar. Ben je er klaar voor? Ik wel. Go! Go, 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 go! Zullen we er vanaf springen tegelijk? Tuurlijk. Komt-ie, ik zit vlak achter je aan. Huppakee! Wat, ik op het vliegtuig aan. Woehoe. Oh, zo bedoel je? Oh nee, ik wil hem niet open. Oh. Ik ben van de overkant gekomen. Ja, Ah, dan ligt je in het water. Hey, een zweefvliegtuig? Zweefvliegtuig? Nee, een watervliegtuig. Staat hij daar beneden? Ja. Heb je daar wel eens mee gestuurd? Yep. Ik had er wel eens mee gevlogen, ja, maar niet hier. Ja, ik wist niet dat eerst het in de service. Kom. Plons! Plons! Kunnen kaap de vliegtuig. Waar is dat vliegtuig? Daar, kom. Kunnen swim, jongen! Ik wil erin. Hopelijk is het voor één. Maar hij staat verkeerd. Kijk wel naar de radar. Ik ga verkeerd. Ik kijk naar mijn eigen motortje die daar nog bovenop staat. Oké, het is wel zo. Ik ga hier naar boven. Oeh, kwallen. Kwallen? Ja, Ik verheug me echt op GTA 5. Hij komt... Wanneer komt hij? Eigenlijk. Weet ik niet. Dit is een twee geval. Oh, dan moet je even wachten. Dan kom ik nu bij jou aan de andere kant zitten. Kijk of dat werkt. Ja. Of niet? Hij wil er niet in. Ah, doei. Hey! Ette Bult, kom hier! He is gone with the pixies. Ik ga even naar boven alvast, naar land. Hoe heet dat vliegtuig ook alweer? Oh, hier is een trap. Dat kent hij niet. Waar is een trap? Hier. Ja, daar kan ik toch helemaal niet in naartoe, man. Ik ga kill doen. Nee! Het duurt veel te lang voordat ik daar ben. Dan zoek ik jou op, oké? Ja. Maar kun je deze niet spannen? Nee. Weet je wat? Jij mag mijn ding hebben, oké? Oh, ik ben al dood. Ik kom naar je toe. Ga je met een kokrock of niet? Ja, ik kom naar je toe, oké? Ja. Ik haal je op met mijn zweefvliegtuig. Een zweefvliegtuig? Een zweefwatervliegtuig. Daar kan ik niet in. Oh shit! Ik zijn de fik. En ik moet nog wel landen bij jou. Ik kom eraan. Ja, maar dan kan ik samen met jou erheen. Las, ik ben erbij dan. Ik hoop het voor je. Wie is Nick? Bouwhuis. Dat is degene die deze server heeft gefixt, jongen. Ja, weet ik. Maar hoe heet zijn naam? Oh, Nick Bouwhuis. Oké. Oh, dat werkt nog niet goed. Oh. Oké, waar ben je? Ben je me nou voorbij gevlogen? Nee, ik sta gewoon nog steeds op zijn midden op de straat. Nee! Misschien gaan we gewoon naar SF. Ah, moeilijk doen.
Gaan we dan onze motor spannen. Hallo? Ja, ik ben er nog. Hoi. Ik zit nog steeds op jou te wachten. Kom eens naar /SF, dan gaan we vanaf daar naartoe. Oké. Of is er ergens... Ja, hier. Nee, dit is op zich wel redelijk dichtbij. Kom achterop. Kan dat toch niet met die motor? Jawel toch? Nee, ik kan met deze motor niet. Nee, zullen we echt een bikkelmotor doen? Met deze kan het wel. Oké, die neem ik. En deze is op zich wel handig, want we moeten zo de woestijn in. Oké, hoe kies je die? Hoe heet die? Dirtbike is dit. Oké, dirtbike, oké. Nou, kom mee, gaan we naar Cockrock. Cockrock? Ja, sorry, zo heet het. The world's biggest cock, zo heet het. Oké. Wat er verderop ook een hele grote kip staat. Huh? Engelse woord voor haan is kok. Ja, maar Cockrock, dan denk ik aan lul. Ik weet dat haan ja, is ook zo. Kok is. De grootste rots. Een grote rots. In de vorm van een lul. Aha. Nou, noemen ze en daar dichtbij is ook een haan. Ja, en die haan, dat is de grootste haan ter wereld. Dus vandaar dat ze zeiden, it's the biggest cock in the world. Heid? Ja, ik heb het zelf niet bedacht, Ronald. Typisch, ik wou dat ik het kon bedenken. Typisch rockstars, hè? Aha. Ben je er nog? Ja. Oké, goed bezig. Helemaal naar de overkant van deze brug moeten we sowieso al. Ja, heel jammer. Ah! Laat het nog winnen ook. Hij wint het niet. Oh, Ronald! Prettig! Gelukkig moet hij zelf ook wel op snelheid komen. Hey, doei, hè? Nee, kom op! Anders zie je Cockrock niet. En dat is nou juist de mooiste rots. Oké, we gaan wel op normale snelheid. We gaan verkeerd. Au! Au! Wat doe je? Ik ben gevallen. Did you hurt your cock? Ja. Yeah. Oké, dat was wel flauw, sorry. Hoppakee. Ga je niet meer zo snel? Niet zo snel. Moet even naar de snelweg toe, je zit op de verkeerde weg. Oké. Maar wie kan hier kunnen tussendoor? Zo. En dan maar een klein stukje rijden, is goed. Oké. We moeten helemaal naar die woestijn toe. Oh, scheisse, we gaan weer verkeerd. Daarom ging je altijd zo snel. Ja, hey, ik ga jou toch niet al mijn trucjes vertellen, of wel? Heb je nog meer trucjes? Op zich niet, eigenlijk. Hoe kwam jij hierbij dan? Heb ik ook ooit eens een keer op internet gelezen. Komt er vliegtuig uit de lucht? Ja, die komt zomaar even uit de lucht vallen. Dat gebeurt hier wel vaker, namelijk. Want dit is gewoon CJ's en Crib. Dit is een home place, jongen. Dan gaan we verkeerd. Weet je wel waar je heen moet? Nou. Oh. Water. Dan moeten we hier erop. We zijn er bijna. Au. Au. Red je dat? Ja hoor. Even kijken of we goed zitten. Bijna. Wacht op mij. Even kijken wat het is. Ik moet even op de kaart kijken. Hey, daar is onze jump. Ja, ik moet even op de kaart kijken wat het is. Ja, we gaan goed. Onderweg naar Cockrock. Yeah. Daar was onze jump, zag je die? Nee. Oh, daar waren we net. Hier waren we net. Oh, dus we zijn net helemaal voor niks de andere kant op gereden. Ja. Oké. Seems legit. Dan moeten we hier doorheen. Auw! Oké, ik ben gevallen. Toen niet dood, hè? Nee. Als we dood zijn, dan hebben we een probleem. Dan hebben we inderdaad een probleem, ja. Ik kom! That's what she said. Auw! Ben je ook gevallen? Nee, ik ben tegen een huisje aangereden. Oké, is dit de... Is dit hem? Nee, we zijn nog niet... We zijn er bijna in de buurt. We moeten hier aan deze kant staan, namelijk. Aha. De kier loopt de hele tijd elkaar, hè? Aha. Kijk. Als je hier staat. Zie je hem daar in de verte? Wat hoor ik? Ontploffend vliegtuig. Kijk, zie je hem staan? Ja. Cockrock.
Kijk, en daarachter hier, daar staat de biggest cock in the world. Ja, die ken ik. Nou, dat is de grootste cock in the world. Vandaar dat het daar Cock Rock heet. Wauw. Goed, hè? Goed verhaal en zo. Packers, feed and seed. Nou, we gaan eventjes zelfmoord plegen. Kom. Dat is een goed idee. Hier vanaf en van de motor afspringen. Ik blijf gewoon op mijn motor zitten. Zo professioneler. Oké, sluit je af. Want... Is goed. En wat doen we de volgende keer? De volgende keer moeten we even nog gaan bedenken, denk ik. Ja. Want we hadden een aantal dingen die we gedaan hadden. Alleen Ronald was zo slim geweest om zijn camera-instellingen verkeerd te zetten. Mm-hmm. Dus alles was weg. Dus dan gaan we nu eventjes opnieuw bedenken. Hé, Ronald? Zie ik daar nou een jump? Waar? Bij jou? Bij mij? Bij mij is geen jump, hoor. Oké, dan kom ik. Oh!